In heel Zeeland de eerste keus voor nieuws en muziek. Renate van Dessel. We zijn vanmiddag in Hulst. Omroep Zeeland. Goedemiddag. Vanuit het prachtige stadhuis aan de Oude Markt, Hartje Hulst, zijn we hier met Zeeland Kiest, het programma van Omroep Zeeland in de aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen van 19 maart. Te volgen via de radio, maar ook via televisie en bijvoorbeeld ook via onze website zeelandkiest.nl. En via die site kunt u overigens ook vragen en opmerkingen kwijt. Is ook gebeurd, moet ik zeggen. Ik kom daar straks op terug, hoop ik, als we het gaan hebben over het project De Nieuwe Bierkaai. Maar dat is een van de onderwerpen vandaag in Hulst. Maar we gaan het hier ook hebben over de kracht van lokale partijen en over de bestuurlijke toekomst van deze mooie gemeente. Praat met ons mee, zeg ik ook tegen de dames en heren hier in de zaal. Koen van Dijen, hier vanmiddag voor thuiswedstrijd, cirkelt rond met microfoon in de hand en komt naar u toe als u een seintje geeft. Maar eerst geven we het woord aan de gastheer, aan de burgemeester Jan-Frans Mulder dus. Ik heb 3 vragen voor u, meneer Mulder. Die 3 vragen hebben we ook gesteld aan uw collega's elders in Zeeland. Het zijn steeds dezelfde vragen. Graag een ander antwoord dan u van uw collega. En de eerste vraag is: hoe ziet uw gemeente eruit over 12 jaar, als die dan nog bestaat? Ja, ik ga er wel vanuit dat de gemeente nog bestaat. Er zijn natuurlijk heel veel herindelingen waarover gediscussieerd wordt. Maar als we kijken naar Hulst, we zijn pas 11 jaar. We zijn een hele jonge gemeente. Dan denk ik, moeten we eerst maar eens goed de puberteit doorstaan om daarna te kunnen zien hoe het verder gaat. Ik denk dat samenwerking belangrijker is dan samenvoegen van gemeenten. Zeker ook binnen Zeeuws-Vlaanderen. Dus we zien de tijd, we blijven enthousiast en we gaan gewoon door. Hulst blijft. En op welke zaken bereikt door deze gemeenteraad in de afgelopen 4 jaar bent u het meest trots? Ja, ik ben sowieso trots op Hulst natuurlijk. Maar ook alle ontwikkelingen die er zijn. Dat zijn overigens ook ontwikkelingen die vaak over collegepartijen periodes heen lopen. Want het is nooit precies van exact 4 jaar. Maar we hebben deze 4 jaar in ieder geval wel veel ingezet op de leefbaarheid in de kernen. Met name ook de dorpshuizen door die aan te pakken. Goede contacten met de bevolking van de kernen. Dat zijn er 14 in Hulst, dus niet niks. En verder, ja, de grote projecten natuurlijk. U noemde net de bierkaai al. We hebben de koppeling Moresbinnenstad. Als we kijken wat er gerealiseerd wordt in de verkeerscirculatie met rotondes, nieuwe brandweerkazerne. Ja, je zou kunnen zeggen, Hulst is continu bezig. Dan hebben we Perkpolder nog, een project wat ook in aanloop is. Dus ja, we zijn bezig en we gaan heel enthousiast door. En tot slot nog een buitengewoon makkelijke vraag voor u. Waarom is uw gemeente de mooiste van Zeeland? Ja, de mooiste is altijd lastig. Wat is nou de mooiste auto en wat is de mooiste vrouw? Ik denk dat het gaat om de gemeente. Dan denk ik, Hulst is gewoon de leukste gemeente. En dat durf ik echt zo te zeggen. In Hulst vieren we het leven. Als we kijken wat voor activiteiten er zijn en dergelijke, wat we te bieden hebben. De mooiste kerk, de basiliek. De mooiste vesting van Nederland, de mooiste vestingstad. Dan denk ik, we hebben zoveel te bieden. Ook op beleid hebben we heel veel te doen, zoals Hulst voor elkaar. Als het gaat om het WMO-beleid, waar we landelijk prijzen mee winnen. Ja, dan zeg ik, dit is gewoon een gemeente. Er zit zoveel ambitie en zoveel beweging in. Geweldig. In Hulst vieren we het leven. Ook de VVV heeft met genoegen naar u geluisterd. Naar uw openingswoorden, de openingswoorden van de burgemeester. Heeft hij in de zaal ook gescoord, Koen? Ik zal eens even kijken. Ik zie vooralsnog geen handen of vingers de lucht in gaan. Wie zwijgt stemt toe, ja, dat snap ik. Maar is er nou niets af te dingen op wat burgemeester Jan-Frans Mulder zojuist gezegd heeft? Een aanvullingje misschien, een steunbetuiging. Ja, hier gaat 1 vinger de lucht in. Even uw naam. Piet van der Kerkhoven, CDA-fractie. Wat dat betreft zeker niks af te dingen wat onze burgervader over onze mooie gemeente gezegd heeft. Het enige wat ik verder nog wil toevoegen, en dat gaat dan over de identiteit van onze eigen mooie gemeente. Alle gemeentes hebben een eigen DNA-profiel. En daar zijn we allemaal trots op. En dat willen we zeker zo behouden de komende jaren. Dus wat dat betreft, over 12 jaar ziet deze gemeente er nog beter uit dan dat die er nu uitziet. Instemmend voetgeroffel dus van het CDA. Omroep Zeeland is in Hulst vanmiddag. We zijn in Hartje Hulst en hier in de binnenstad heb je ook het project De Nieuwe Bierkaai. Zeg maar het plan om Hulst op te stoten in de vaart der wolken. Het is al een tijdje aan de gang. Een haven en een appartementencomplex is gerealiseerd. Maar nu, in de politiek bestaan er zorgen. Hier aan tafel Diana van Damme, PvdA, verantwoordelijk wethouder.
En Ed Peerbolte van de ondernemersorganisatie Hulst Vestingstad. Welkom bijna. Het is begonnen, mevrouw Van Damme, om nieuwe kansen voor wonen, cultuur, detailhandel, recreatie en horeca. Hoe staat het met uw ambities op dat vlak? Nou, dat klopt. Ik wil toch heel eventjes teruggrijpen naar 1994. Toen is het plan eigenlijk al begonnen. Want die buurt daar die verpauperde wat. Er waren wat oude winkels. We wouden daar iets nieuws maken. We wouden daar een mooi hart maken. Een tweede hart na de markt. Nou, dat is een plan, heeft 10-jarige plan. Dat duurde tot 2003. Dat was het zogenaamde bandplan. Dat is toen door de raad gezegd van nou, dat gaan we niet doen. Toen hebben we in 2004 dit nieuwe plan gemaakt. En in 2012 is daar dan de haven van aangelegd. En een paar jaar daarvoor al het appartementencomplex. Natuurlijk is dat gebied opgedeeld in een aantal deelgebieden. En we hebben toen oude winkels op moeten kopen. Dat kostte enorm, kostte best veel geld. Dus je zult snappen, die deelgebieden die zullen ook weer wat geld op moeten brengen. Ja, wie had ooit kunnen voorzien dat wij in 2008 in de crisis kwamen. We hadden pech met de projectontwikkelaar. En ja, alles ging veel trager dan wij hadden gedacht. Wij hadden ook gedacht dat we een super in de binnenstad zouden kunnen krijgen. Nou, we hebben daar ons stinkende best voor gedaan. Met een aantal mensen aan de tafel gezeten. En dat is best, dat is niet zo voortvarend gelopen. Maar nu hebben we toch, wil ik toch zeggen, we hebben een intentieverklaring voor deelgebied 5. Er lopen gesprekken voor deelgebieden 4 en 7 en 8. Ik ben er echt niet negatief over. Maar het heeft zijn tijd nodig. En daar wou ik toch kwijt. Aan ambitie geen gebrek. Maar nu nog het realiseren van die ambities, dat valt niet mee. Want je kunt je misschien afvragen, heeft Hulst niet een beetje erg grote broek aangetrokken met dit project? Nou, het is zo, daar wordt natuurlijk op gespeculeerd van, je zou maar minder vierkante meters winkels moeten bouwen. Nou, en wij hebben dan nu zelfs bij dat deelgebied 5, waar we mee bezig zijn, hebben we ook al gezegd, nee, wij vinden dat goed, een beetje minder vierkante winkels, maar u zult mij snappen als je weet dat deelgebied 5 op de kop van de bierkaai ligt en als je van de markt naar daar door die straat heen loopt, dan moet je daar toch iets aantrekkelijks hebben dat de mensen triggert om van de markt naar de bierkaaistraat te lopen. En nou, dan zou je toch het eerste stuk mag best een winkelplint zijn. Nou, en dan kun je daarachter best iets anders maken. Ik kijk eens even naar uw buurman. De ondernemer is wat de wethouder, wat mevrouw Van Damme van de PvdA zegt, nu wat u graag wil horen? Nou, in ieder geval onderschrijf ik dat het een fantastisch plan is. Ik pak ook even dat jaartal 2008 uit het verhaal van daarnet. Want toen is de wereld er toch echt anders uit gaan zien. En ik denk dat daar een beetje het verschil begint te ontstaan. Wij zeggen nu dat de plannen zoals ze er lagen voor die tijd prima waren. Een goede contributie aan de binnenstad. Maar dat als je nu kijkt naar de situatie die gegroeid is, en dat is niet alleen de crisis, maar er is ook de verandering in heel winkelland, dat het toch wel verstandig is om eens een keer de balans op te maken en te kijken of je er niet een andere draai aan moet geven. Want wat moet er nu gebeuren? Nou, in ieder geval geen winkels meer. Dat is wel een verschil, denk ik, want wij zeggen dus overal in de landen, in allerlei andere plaatsen zie je dat de vierkante meters winkelvloer afnemen. Terwijl wij nog steeds proberen om dat te laten groeien in een situatie waarin de concurrentie alleen maar heviger wordt. Dus ik zou veel meer willen inzetten op het bestaand kernwinkelgebied. En ik zou willen kijken of we, en er is een winkel of 2 winkels of 3 winkels niet verboden, maar of je in ieder geval ook een andere invulling kunt geven aan het gebied van de bierkaai, zodat het alsnog een contributie wordt aan de binnenstad. Want en anders bouw je daarvoor de leegstand. Ik denk dat, zoals het nu is, ik heb wel eens een rekensommetje gemaakt in een ontmoeting met het college. Toen kwam ik op een simpele 20.000 vierkante meter winkelvloer die nog in de aanbouw, nou wel in bestemmingsplannen zit. Dat kan echt niet meer in deze tijd. Mevrouw Van Damme? Nou, kijk, ik ben het wel mee eens dat er wat minder vierkante meters winkels zou moeten komen. Maar natuurlijk hangt daar een prijskaartje aan. U snapt, we zijn in 2004 begonnen en wij hebben die winkels allemaal aan moeten kopen. Dus ja, daar zal er toch iets moeten gebeuren. Daar zullen we of het een of het ander, ja, daar zal toch iets met het geld moeten gebeuren. Want ieder gebiedje, ja, daar hangt een prijskaartje aan. En als je dat meteen weg gaat vegen, ja, dan is het best moeilijk voor de financiën van de gemeente. En
en er komt nog meer op ons af. Maar laten we niet te veel somberen, want potverdorie, er zijn best wel mensen die toch interesse in hebben om iets te gaan betekenen. Ik merk dat nu weer, je ziet het ook in Nederland, we komen heel langzaam terug uit die crisis. En ook in Hulst zijn er best mensen die iets willen investeren. Maar de wethouder wil zeker niet somberen, Koen, maar hoe ziet men dat hier in politiek Hulst? De eerste die aangaf te willen reageren is Ger van Une van de SP. Ja, de SP heeft in tegenstelling van de rest van de gemeenteraad steeds heel kritisch gestaan tegen alle grote projecten. Want jullie spreken op dit moment alleen over de Bierkaai. Maar het is ook nog Perkpolder, het is ook nog Mores, het is ook nog de Houtmarkt, het is ook nog de Statie. Overal moeten winkeltjes en appartementen komen. Het is tijd om nu je knopen te tellen en misschien wel op sommige projecten je verlies te pakken. Want het is rente die we gaan betalen in de komende jaren die op onze begroting gaat drukken. Waardoor we andere dingen die heel belangrijk zijn voor deze gemeente straks niet meer kunnen doen. Meer reacties nog. De heer Jos van Eck, onafhankelijk raadslid. Ik loop even naar u toe. Er zijn heel wat meters hier. Meneer van Eck. Dankjewel. Het is geen onafhankelijk raadslid meer, maar ik ben aangesloten bij Algemeen Belang Groot Hulst. Dat bevalt uitstekend. Ja, u heeft een stap gemaakt, hè? Dank u. Met betrekking tot de financiën van de Bierkaai wil ik toch opmerken dat we op dit moment zitten op een boekwaarde van rond de 12 miljoen. Dat moet terugverdiend worden. Er komt steeds meer bij. Mevrouw Van Unen heeft het over de rentebijschrijving. Correct. Er komen ook nog personeelskosten bij. En dat loopt maar op. Er is geen vraag meer naar heel veel winkels. Wat wij wel per se willen in de binnenstad is inderdaad wat beloofd is en waar de mensen recht op hebben, is inderdaad de supermarkt. En voor de rest zul je inderdaad eens een keer pas op de plaats moeten gaan maken. En ook wat de vertegenwoordiger zegt van de middenstand. Ja, je zult moeten gaan heroverwegen, want te veel is gewoon te veel. We hebben niet alleen dit. We hebben, denk ik, met betrekking tot het plan Mores, eigenlijk te veel geld erin gestopt. Geld dat we niet eens hebben. En ik denk dat we op die manier de verkeerde richting uitgaan. Er gaat een rentelast ontstaan die onevenredig zwaar drukt op. Heel duidelijk ook wat we nog uit onze reserves erin gestopt hebben, uit de goede jaren. Ik wil even door, meneer Van Eck, naar een volgende reactie. Kan dat? Ja, natuurlijk. En die volgende reactie, in de derde politieke partij, u heeft uw rode sjaal afgedaan, maar u bent onmiskenbaar van de PvdA. Van de PvdA, Benny Zaalman. Ik denk dat het op dit moment een hele goede investering is wat de grote projecten betreft in de gemeente. Juist nu, in deze tijd, is het belangrijk dat we het samen gaan oppakken en samen gaan kijken wat nou de kansen voor Hulst zijn. En zeker de grote projecten bekijken. Wat onze wethouder zegt is waar, denk ik. En onze wethouder die staat open voor dialoog, zeker ook met de ondernemingsvereniging. Laten we daar vooral op aankoersen dat we samen kunnen kijken hoe we de toekomst van Hulst vormgeven. Van u had ik geen andere reactie verwacht. En dan mag het laatste woord in deze korte discussie hebben de heer van de ondernemersvereniging. U hebt het allemaal gehoord. Hebt u er fiducie in? Kan Hulst op deze wijze vooruit met deze binnenstad? Nou, ik heb al een politiek debat achter de rug met alle politieke partijen. En daarin hebben ze in ieder geval toegezegd dat ze de komende 4 jaar gaan investeren in de binnenstad. Daar ben ik heel gelukkig mee. En ik denk dus dat we elkaar wel gaan vinden op het punt van de Bierkaai. En wat ik nu achter mij nog even hoor, is dat inderdaad er een wat andere draai aan moet worden gegeven. Maar dat het gebied natuurlijk niet weg is. Het is belangrijk voor de stad, het blijft belangrijk voor de stad. We zullen alleen naar een wat veranderende invulling moeten komen. En daar heb ik wel vertrouwen in. Dan gaan wij dat volgen. En dan citeer ik nog even de Stichting Bescherming Stadsgezicht Hulst, die zich via de website Zeeland Kiest heeft doen gelden. En die heeft geschreven: wij moeten aan de slag met de binnenstad. Toeristen komen niet alleen voor de wallen en een paar verziekte rijksmonumenten, maar komen voor een historische binnenstad met een ambiance en sfeer. Nou, dat even voor wat betreft op dit moment de nieuwe Bierkaai. How I wish for a flame that never dies, like a candle and its flame bring back the light. You put on your shoes of lightning, you put on your shoes and run. You'll be the lightning
bold, so put 'em on. Put on your shoes of fire. You put on your shoes of burn. If you get burned by love, well, that's exactly how you learn. You bring on the day to come and you wear it like a brand new one. You put on the shoes of lightning, let 'em run. You let 'em run. Let 'em run. There's always an ugly duckling. There's always an ugly one. Give her a chance to grow into a pretty, pretty one. There's always a mean machine. There's always a beauty queen. Always so many fools that don't care about the other ones. Bring on the day to come and wear it like a brand new one. Put on the shoes of lightning, let 'em run, you let 'em run. Bring on the day to come and wear it like a brand new one. Put on the shoes of lightning, put 'em on, let 'em run. Strap away on your TV things that you don't wanna see. Get your head out of your ass. Ignorance is such bliss. Don't you stand there like the rest. Without a heart you'll finish last. Without a heart you'll finish last. Bring on the day to come and wear it like a brand new one. You put on the shoes of lightning, put 'em on, you put 'em on. Bring on the day to come and you wear it like a brand new one. Put on the shoes of lightning, let 'em run, you let 'em run. Bring on the day to come, wear it like it's a brand new one. You put on your shoes of lightning, let 'em run. I wish for a flame that never dies, like a candle and its flame bring back the light. The Shoes of Lightning van Raccoon in Zeeland kiest vandaag vanuit Hulst, waarop 19 maart 8 partijen meedoen aan de gemeenteraadsverkiezingen. En 4 van die 8 zijn lokale partijen. En dat past in een trend die we overal zien in het land. Maar het past hier in Hulst ook in een oude traditie. Want lokale lijsten zijn hier van oudsher. En hoe leeft dat dan in de gemeente Hulst? Koen van Nijen heeft op straat eens navraag gedaan. Dat heeft hij gedaan in Kloosterzanden. En daar... Dag mevrouw, gaat u volgende week stemmen? Ja. Weet u al op wie? Niet, ja, wel een beetje, maar ik heb nog niet echt in verdiept. Er zijn hier in Hulst 4 lokale lijsten. Wist u dat? Nee. Dat is de helft. De helft is een lokale lijst. Dat is heel apart. Dat kom je nergens anders tegen. Oké, ja, dat is best veel inderdaad als je dat zo bekijkt. Ja. Is het belangrijk om op een lokale kandidaat te stemmen? Iemand van een lokale partij? Ik denk het wel, ja. Maar de mensen van PvdA, VVD, CDA en SP, die wonen hier toch ook in deze dorpen? Lastig, hè? Ja, lastige vraag. Gaat u volgende week stemmen, mevrouw? Ja, misschien. Misschien wel. Ik weet het nog niet. Waar hangt het vanaf? Van het weer? Oh, nee hoor. Nee. Ik zal wel zien hoe en wat. Dat weet ik nog niet. Ja, dan zal het misschien wel hond en nest worden, denk ik. Waarom? Je gaat allemaal hier wonen. U woont in de voormalige gemeente Hontenissen. Ja. En dat geeft dan de doorslag? Ja, ik denk het wel. Ja. Wat vindt u van het feit dat hier zoveel plaatselijke lijsten zijn? Nou, ik vind dat eigenlijk wel goed. Waarom? Ja, ik denk aan die dan altijd meer voor de gemeente doen als de landelijke. Maar mensen die hier in de gemeente Hulst uitkomen voor PvdA of CDA of VVD, die wonen toch ook hier op deze dorpen? Die wonen hier ook, maar toch zit er verschil in.
Ja, probeert u dat eens onder woorden te brengen? Ja, dat is moeilijk, maar nou heb ik een reden om 1 keer op de VVD te stemmen. Anders zou ik het niet doen. En wat is die reden? Omdat mijn zoon op die lijst staat. Anders zou ik het niet doen. Nou zijn er in de gemeente Hulst 4 plaatselijke lijsten. Wist u dat? Oh, ik heb die lijst al in dingen gehad, maar verder weet ik het niet. 4 plaatselijke lijsten, dus lijsten die alleen in de gemeente Hulst uitkomen. En er zijn er ook nog 4 andere natuurlijk, PvdA, SP, CDA, VVD. Is het belangrijk om te stemmen op een kandidaat van een lokale lijst? Daar heb ik hier verstand van. En toch gaat u stemmen? Ja. Als ik niet ga stemmen, dan ga ik de stem verloren. Bericht uit Kloosterzande. Hier aan tafel Frank van Driessen van de partij Grote Hontenissen. En Jean-Paul Hageman van Algemeen Belang Groot-Hilst. Met een verleden ook bij Grote Hontenissen. Toch, meneer Hageman? Dat klopt. Dat zie je overigens in Hulst wel meer. Dat er als in het voetbal transfers zijn. Van de ene club naar de andere. Brengt mij, meneer Hageman, meteen bij de vraag. Zit er dan zo weinig verschil tussen de lokale partijen? Er zit heel weinig verschil tussen de lokale partijen. Als je de partijprogramma's gaat benchmarken, dan komt 98% met elkaar overeen. En die lokale partijen die zijn voortgekomen uit destijds naamslijsten. Bij ons was dat de lijst Algemeen Belang van meneer Roktes en de lijst Groot Hulst van Weile Willy de Brouwer en Ben Piekervet. En dan kijk ik meteen naar meneer Van Driessen hier. Ook aan tafel zit niet zoveel verschil tussen de lijsten. U zit in het wethouder. Het zou wel lekker zijn als u een groter blok achter u had. Waarom niet samen? Nou, we hebben best een groot blok als Groot Hontenisten als we naar de kiezers kijken. Maar het kan nog groter. Het kan nog groter. Je kijkt bij een vormen van een coalitie naar het aantal zetels. Je moet al een meerderheid hebben. En je gaat kijken naar de programma's, hoe die zich tot elkaar verhouden. En hoe je goed kunt samenwerken. En daar komt dan uiteindelijk een coalitie uit. En dat was de vorige 4 jaar. Dus deze coalitie die er nu zit. En we zullen volgende week zien hoe het dan weer verder gaat. Ja, maar u had tevoren de krachten al kunnen bundelen. Dat had gekund, dat is niet gebeurd. Nee, dat heeft te maken met verschil in bepaalde visies op programma of wie gaat het doen. In cultuur misschien ook? Nou, niet direct denk ik. Nee, niet direct de cultuur. Nee. Nou goed, ik had liever gezien dat er 1 grote lokale partij was ontstaan om nog meer daadkracht te krijgen. Dat is helaas nog niet gelukt, maar ja, een appel die niet rijp is, die moet je niet plukken. En ik ben het met meneer Van Driessen eens dat het qua cultuur en qua gemoedelijkheid niet veel uitmaakt. Want het moet wel een lokale partij zijn. U hebt niet die ondersteuning uit Den Haag, het punt is, wij zijn diep geworteld in de samenleving. En alle kandidaten binnen de partijen Algemeen Belang Groot Hulst, die hebben allemaal wel op een of andere manier een maatschappelijke binding. Ze zijn lid van een kerkbestuur, ze zijn lid van besturen van het verenigingsleven. Wij worden gevoed uit de samenleving. Lokaal boven alles. Koen, daar denken anderen anders over. Nou, je trok net de vergelijking met het voetbal. Als een echte voetbaltrainer zit Adrie Toté, wethouder van het CDA van Financiën, ook mee te schrijven. Wat staat er in uw boekje? Nou, wat er in ieder geval in staat, dat het CDA, en dat heb ik nog al eerder gezegd deze week, de lokale partij is van Hulst. En waarom zeg ik dat? Het feit dat wij als landelijke partij een sterke band hebben met Den Haag, betekent dat wij daar ook iets in kunnen bereiken. En dat zeg ik niet, dan zeg ik niet dat de lokale partijen, maar uiteindelijk is het wel zo dat wij door samenwerking met een lokale partij en een landelijke partij een heel eind kunnen komen. En dus alleen lokalen of alleen landelijk, ik denk dat dat in Hulst onmogelijk is. En dat is in het verleden ook wel zo bewezen. Dus een sterke band met Den Haag is absoluut noodzakelijk. Die hebben de landelijke partijen. En ik kan me toch niet voorstellen dat de lokalen die ook hebben, die sterke band. Ze schrijven wel eens een brief en die nemen wij dan vaak mee voor ze. Maar uiteindelijk gaat het erom dat daar het beleid gemaakt wordt wat wij uit moeten voeren. En dan is die band erg belangrijk. En dan mag dan Frank van Driessen even op reageren. Die zat zo hevig nee te schudden. Ja, nou, nu zijn landelijke partijen ook lokale partijen. En daar voelen wij ons wel zeer door van gecharmeerd dat ze dat nou ook vinden. Ik denk dat het goed is dat er een mix is van landelijk en lokaal in onze gemeenteraad. Dat is prima, dat hoort bij onze cultuur. Ingangen in Den Haag, nou die hebben we ook. Ik heb zelf contact gehad met mensen van een PvdA, VVD, een CDA als het ging om de kleine scholentoeslag. Nou, als je daar contact mee opneemt, die mensen die reageren ook direct. Dus dat is helemaal geen probleem. En dan nog even heel kort, Jean-Paul Hageman. Wij zijn lid van de Vereniging van Plaatselijke Politieke
groeperingen als Algemeen Belang Groot-Hulst. En we hebben meerdere malen per jaar via VPPG overleg met de minister van Binnenlandse Zaken over VPPG? de Vereniging van Plaatselijk Politieke Groeperingen. En we hebben meerdere malen op jaar overleg met de minister van Binnenlandse Zaken over de lokale democratie. Dus het zit wel snor? Dat zit zeker snor. Het zit snor met de lokale politieke partijen in Hulst. En ondertussen is het al bijna 4:30, de tijd vliegt. Straks kaarten we nog even aan de toekomst van Hulst. Is dat een toekomst als zelfstandige gemeente binnen een groter geheel? Moeten we kijken naar het achterland. En we komen ook te spreken over de opkomst bij de verkiezingen. Nu eerst het nieuws van nu. Hier is Jannes Goedbloed. Het nieuws in Zeeland. Het bulletin van 4:30. Goedemiddag. Bij een ongeluk met een paardenkoets bij Grijpskerken is vanmiddag zeker 1 persoon gewond geraakt. De koets belandde in de sloot. De toedracht van het ongeluk wordt nog onderzocht. Voor de koets liepen 2 paarden. Of die ook gewond zijn geraakt is nog niet bekend. De politie heeft gisteren 2 mannen uit Dordrecht van 48 en 18 jaar aangehouden op verdenking van betrokkenheid bij het schietincident op de N61 bij IJsendijken. Bij dat schietincident in september kwam een 24-jarige man uit Dordrecht om het leven. De maandag aangehouden mannen zijn familie van 2 eerder aangehouden verdachten. Een 50-jarige man uit Dordrecht en een 24-jarige man uit Brussel. Kunstenaar Luc Ingels baalt ervan dat de gemeente Terneuzen het Christusbeeld in de binnenstad niet herstelt. Vorig jaar juli werd het beeld voor de 5e keer in 3 jaar tijd vernield. De gemeente wil het beeld pas maken als nieuwe vernielingen voorkomen kunnen worden. En voorlopig is daar nog geen zicht op. Ingels, die het beeld bij de eerdere vernieling restaureerde, vindt dat erg jammer. Doodzonde. Ik denk dat de gemeente Terneuzen daar toch iets laat liggen. En ze moeten gewoon zorgen dat hun beeldenpark onderhouden blijft. Zo ontzettend veel beelden staan er niet in Terneuzen. En ja, je moet daar toch respect voor hebben. Wat er staat moet je onderhouden. De politie is op zoek naar een verwarde man in de omgeving van Kloetingen. Hij zou zijn weggelopen bij de instelling voor geestelijke gezondheidszorg Emergis. De politie heeft iets na 2 via Burgernet een oproep gedaan om uit te kijken naar de man. De politie benadrukt dat mensen de man niet zelf moeten benaderen, maar meteen 112 moeten bellen. Het weer. Vanavond blijft het helder, maar vannacht vormen zich opnieuw nevel en lage bewolking. Morgen begint de dag net als vandaag grijs, maar later op de dag breekt de zon weer door. Het wordt tussen de 14 en de 17 graden. Dat is het nieuws bij Omroep Zeeland. En het Zeeuwse nieuws staat ook op omroepzeeland.nl. In heel Zeeland de eerste keus voor nieuws en muziek. Renate van Dessel. Met Zeeland kiest op radio, televisie en de website. Een programma in de aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen van 19 maart. Vandaag rechtstreeks uit Hulst. En ook over deze gemeente heeft onze dichter zich gebogen. Dat heeft geleid tot een snelsonnet. Hier is Koenraad van Meerenburg. Koenraad anders. Ik neem me elke ochtend dapper voor niet meer te drinken en gezond te leven, ruimhartig aan het goede doel te geven, maar steeds gaan deze plannen weer teloor. Zo vrees ik dat Hulst anders, in het kort, ook een gevecht tegen de bierkaai wordt. De gedachten van onze dichter. In de aanloop naar 19 maart zet iedereen zijn beste beentje voor. De kiezer moet worden gelokt en overtuigd. Of een andere volgorde, kan ook. Maar dan moet hij natuurlijk wel komen. En dat is een bron van zorg. De opkomst bij de verkiezingen, zeker bij de lokale verkiezingen. Want die opkomst loopt terug. Ik heb al zeer sombere berichten gehoord over wat we 19 maart moeten verwachten. Joost van Leeuwen zit hier aan tafel. Dat is de Omroep Zeelandman van de feiten en de cijfers. Joost, het is niet alleen somber, hè? Het is ook echt zo. De opkomst loopt terug. Ja, we weten het pas natuurlijk op 19 maart. Dus moeilijk om daar een voorschot op te nemen. Een week of 3 geleden heeft de TNS Nipo een onderzoek daarnaar gedaan. En die voorspelt wel landelijk dat hij onder de 50% zakt. Het percentage bij de laatste gemeenteraadsverkiezingen, dat was in 2010, was het landelijk nog 54%. Maar dat zal dus nu onder de helft gaan zakken. En dat is een daling. En die daling die gaat maar door. Want het was in 2010 eigenlijk ook niet goed. Want jij hebt naar al die cijfers gekeken. In Zeeland zitten we altijd wat hoger met de opkomst.
Ja, Zeeland doet het eigenlijk altijd wel wat beter dan Nederland, maar gaat mee in die dalende trend, om toch nog even wat cijfers te noemen. Nederland is in de 24 jaar vanaf 1986 gezakt van 73% opkomst naar 54%. Nou, Zeeland zat daar keurig boven, maar is gezakt van 76 in die 24 jaar naar 58. Dus dat is eigenlijk toch ook een stevige daling. En nou zitten we hier in Hulst. Hulst springt er ook wat uit. Ja, niet zo best. Eigenlijk, althans, als je een grote opkomst belangrijk vindt, dan ga ik hier gemakshalve even vanuit dat een grote opkomst goed is. Hulst springt er niet zo goed uit. Weliswaar was het in 2010 zaten ze hier in Hulst iets boven het Zeeuwse gemiddelde. Dus dat is aan zich wel netjes met bijna 59%. Maar de daling was hier zo ontzettend sterk. En die daling die gaat al heel wat jaren door. Ik ben eens teruggegaan in de geschiedenis. Dat kan heel makkelijk. www.verkiezingsuitslagen.nl. Dan kun je heel ver teruggaan. En dan zie je dat het in Hulst eigenlijk bergafwaarts gaat met die opkomst. Somber nieuws. Ik pak even het jaar 1986 weer. Toen hadden we de gemeente Hontenisse. Daar kwam 88% van de kiezers opdraven in 1986. En in Hulst was het nog bijna 80%. En daarna is het gezakt naar wat het nu is. Op de glijbaan naar beneden. Je hebt naar die cijfers gekeken. Is er ook een verklaring bij te geven? Of moeten we dan echt op het pad van de speculatie gaan? Ja, ik wil daar heel voorzichtig in zijn. Wat ik wel zie in Zeeland als geheel is dat de goede opkomstcijfers, de iets betere opkomstcijfers van Zeeland als geheel, dat we die waarschijnlijk kunnen danken aan partijen als de SGP en de ChristenUnie, die een hele trouwe achterban hebben en die komen sowieso. Nou, wat ik heel simpel hier in Hulst kan vaststellen, dat de SGP en de ChristenUnie hier heel klein zijn. Ja, dus dat deel van die verklaring hebben we in ieder geval. Bij ons aan tafel hier ook Frans de Vries van Progressief Hulst. Wat zegt u van die waterval aan cijfers, meneer de Vries? Wat denkt u ervan? Wat verklaart u? Nou, het is niet te ontkennen. De cijfers spreken voor zich. Van de jaren 90 van tegen de 80% nu tot beneden de 60% bij de laatste verkiezingen. En als die trend zich voortzet, dan vrees ik dat we de dramatische grens, althans voor mij dramatische grens gaan bereiken van minder dan 50%. En dan vraag je je eigen om het duur wel af, wat is de legitimiteit van een verkiezing dan nog? Want dan wordt minder dan de helft van de bevolking vertegenwoordigd in die uitslag van die verkiezingen. En de andere helft kiest ervoor om zich niet te laten vertegenwoordigen. Maar dat is een andere discussie. Ja. Ik vroeg eigenlijk aan u van, wat hebt u als verklaring bij de hand? Nou, de verklaring is, wij hebben in Hulst best wel een aardige reputatie over gesjoemel met coalitievormingen. Want kiezers willen natuurlijk dolgraag dat hun stem meetelt in het geheel. En de laatste coalitievorming, dat kunt u zien, er is hier een oppositieverhouding van 11 tegen 10 raadzetels, dus zeg maar ongeveer 50-50. Dus de helft van de kiezers telt in principe niet mee. En als dat nou in het debat in de raad ook nog eens tot uitdrukking komt, want dus er is 4 jaar gestoeld op de verhouding van 11-10. En echt een inhoudelijk debat bij onderwerpen die op de agenda staan, daar is het zelden nog nooit van gekomen. En u denkt dat kiezers dan zeggen, nou de groeten verder, ik blijf thuis? Ja, en je kunt het ook zien bij de opkomst op de publieke tribune. In de periode 2006-2010 was die zowel bij de commissie als de raadsvergaderingen was die behoorlijk gevuld. En afgezien van de laatste vergadering, maar ja, dat is altijd tegen de verkiezingen natuurlijk, is er de afgelopen 4 jaar zag je het bezoek op de publieke tribune ook drastisch teruglopen. En dat is allemaal de eigen schuld van politici. Nou, er zitten hier een hele stel in de zaal. Koen, daarvan willen er vast enkele reageren. Met de aantekening erbij dat de spreker van zojuist tot 2010 natuurlijk ook zelf wethouder was. Ronnie Roktes van Algemeen Belang Groot-Hulst. Ja, ik onderschrijf de woorden van meneer De Vries. Wij hebben 4 jaar geleden als Algemeen Belang Groot-Hulst een enorm mooie verkiezingsuitslag neergezet. Met 5 zetels. En ondanks dat feit konden wij geen wethouder leveren. En als ik nu op straat mensen aanspreek, of mensen spreken mij aan of ze gaan stemmen, ja, dan krijg ik heel vaak het antwoord van, waarom zou ik gaan stemmen? Ik heb 4 jaar geleden op jullie gestemd. En jullie hebben geen wethouder kunnen leveren. Dus ja, dat heeft heel weinig zin om te gaan stemmen. Dus we gaan maar niet. PvdA Saman, helemaal aan de kop van de tafel. Ja, misschien een van de oudere mensen, maar toch een jongere raadslid. En ik heb inderdaad
de afgelopen 3 jaar dat ik raadslid mocht zijn, toch met verbazing moeten constateren hoe wij hier met elkaar omgaan in de gemeente Hulst. Dat kan in de toekomst anders ook, denk ik. Je zult veel meer handreikingen moeten doen naar elkaar toe. Je zult veel meer samen op moeten trekken. Oppositie en coalitie. Dat betekent niet dat je je principes moet laten varen. Maar zo'n periode die wij gehad hebben naar de toekomst voortzetten, dat kan echt niet meer. Dus laat dat een les zijn voor de toekomst. Iedereen heeft een beetje gelijk, dus laat de handen in elkaar ten faveur van Hulst en de maatschappij, zeg ik. En de samenleving en de kiezer. En in Schone Lijp 19 maart, meneer De Vries. Nou, dat hoop ik, want nog niet zo lang geleden stond er in de krant, in het dagblad De Stem, en in de PZC wellicht ook, stond al dat er alweer afspraken gemaakt zijn tussen 2 partijen. Die zijn een lijstverbinding aangegaan. En dat doe je over het algemeen om te profiteren van restzetels. Maar daar werd Venkjes bij vermeld, nee, daar doen wij het niet voor. Wij doen het ervoor dat we zo graag straks weer met z'n tweeën, als 2 partijen, in ieder geval in die coalitie willen zitten. En dan denk ik van, laat eerst die kiezer nou eens praten. En ga dan eens met elkaar praten op wat voor manier een beste vertegenwoordiging kan gerealiseerd worden in een coalitie en in een dagelijks gemeentebestuur. Maar die kiezer die u nu aanhoord heeft, die denkt, ja, nou doe ik het helemaal niet meer. Nou, die moet het gewoon wel doen, want anders moet hij ook niet meer mopperen. Nou moet hij juist opkomen en op progressief Hulst stemmen, dan weet hij zeker dat zijn stem gehoord wordt. Ja, of op een andere partij wellicht, naar zijn of hij. Ja, maar daar ga ik geen reclame voor maken natuurlijk, dat zul u begrijpen. Dat begrijp ik volkomen, maar hij of zij moet komen. Ze moeten komen. En bovendien, ik blijf erbij. Ik vind het dramatisch als het onder de 50% gaat vallen, want dan weet ik niet. Ik zou graag terug naar 1990 willen, dat we daar op 78% of 76%, wat was het Joost? Daar zou ik graag terug naartoe willen, want dan weten we in ieder geval dat we echt de burger van Hulst vertegenwoordigen in de gemeenteraad. Een reactie nog, Koen? 2 korte reacties, Adrie Toté, kort. Ja, even toch over de lijstverbinding. Wij zijn daar een partij van de 2. Groot-Hontenist en CDA hebben gemeend om inderdaad die lijstverbinding te maken. Ja, of we al in de nieuwe coalitie komen, is natuurlijk afhankelijk van de verkiezingsuitslag. Het kan natuurlijk niet zo zijn dat je vooraf even bepaalt, we gaan met z'n tweeën er alvast zitten. Zo werkt dat niet. We hebben echt gezegd, wij gaan proberen met elkaar een goede uitslag neer te zetten en daarna moeten we verder zien. En dat is afhankelijk van de kiezer in Hulst. Ger van Une, SP. Dat gekissebis, daar doet de SP niet aan mee. Dat hebben we de afgelopen 4 jaar ook niet gedaan. Dat willen we ook niet doen. Maar we willen de kiezers wel oproepen om te gaan stemmen. Want er komt zoveel af op de gemeentes en het is zo belangrijk dat daar goede bestuurders komen te zitten de komende 4 jaar. Mensen, gaan stemmen alstublieft. De woorden van de SP over een van de weinige zaken waar men het hier wel over eens is. Als het gaat om de opkomst bij de verkiezingen. Treasure, you are my treasure.
verbinding met Hulst viel even weg, maar de verbinding is hersteld. Terug naar Zeeland kiest. Renate van Dessel. Zeeland kiest vanuit Hulst met het oog op de gemeenteraadsverkiezingen van 19 maart. We zitten hier in het mooie Hulsterse stadhuis. We hebben het over de gemeente Hulst en over het toekomstperspectief nu. Clem de Kraker, VVD, wethouder ook, zit hier bij mij aan tafel. Meneer de Kraker, we hebben het aan alle kanten gehoord. Er verandert veel voor de gemeente, er komt veel op de gemeente af. Ze krijgen met van alles te stellen na 19 maart, moeten erop voorbereid zijn. Maar ik zou graag eens van u willen weten, hoe ziet u dat? Kan de gemeente Hulst zoals het nu is verder of moet er een en ander gebeuren? We zullen hard moeten werken aan samenwerking en we zitten niet te wachten op een herindeling in Zuid-Vlaanderen. Ik denk de meeste partijen hier wel niet aan tafel, maar ik denk dat het heel belangrijk is met alles wat nu van het Rijk op ons afkomt, om daar heel goed in te gaan samenwerken. Niet alleen op Zuid-Vlaanderen niveau, ik denk zelfs op het Zeeuws niveau. Daar valt ook nog veel in te doen, daar hebben we natuurlijk al veel gedaan. Maar de komende periode, zeker economisch, beleidsmatig en bestuurlijk. Je ziet binnen de organisaties, en dat is bij alle gemeenteraden in Zeeland, een krimping van het ambtelijk apparaat. Dus we zullen elkaar moeten zoeken en elkaar nodig hebben. En hoe moet ik mij dat voorstellen, die samenwerking? Ja, dat kan in de vorm van samenwerkingsverbanden zijn, intergemeentelijke sociale dienstverbanden, afvalsamenwerking. De ZRD, die kennen wij ook al in het Zeeuwse. Het collectief vervoer, wat we nu al bijna voor heel Zeeland in uitvoering doen. Maar voor Hulst gaat het nog een stapje verder. Wij zitten er nauw verbonden aan het Belgisch achterland. En ik denk zelf dat we ook daarin goed moeten gaan samenwerken. Dat is best moeilijk. Maar bestuurlijk moet je elkaar zoeken daarin. En goed netwerken, dat is heel belangrijk. En ja, we hebben dan een EGTS opgericht. Een EGTS? Ja, een moeilijk woord. Europese groepering van territoriale samenwerking. Doe maar. Niet zo'n prettig woord, maar daar gaat het niet om. Het gaat erom hoe vind je elkaar. En daar komen nu al een paar goede zaken uit. We hebben Kapellebrug, een infrastructureel werk. De rotonde, hè? Ja, Oovonde noemen wij het, maar het is een rotonde, ja. Een samenwerking die we doen met Stekenen Sint-Gilles. En ja, wat dan belangrijk is, gewoon bestuurlijk niveau met de provincie, een gedeputeerde van Beveren, maar ook een gemeente Beveren daarbij te betrekken om gezamenlijk de kar te trekken aan een project. En dat maar gaat als het niet gezamenlijk allemaal zo lekker gaat, waarom wil u dan nog zelfstandig blijven? Nou, Doe het dan maar op. Ja, nee, dat zal het niet zijn. Kijk, we hebben nu onze eigen identiteit. Onze couleur lokaal noemen we dat zo mooi hier in Hulst. En als ik kijk, carnaval in Sluis, ja, dat gaat nooit komen. Dat hebben wij hier. Dat moeten we ook bij onszelf houden. En een campinghouder in Sluis, dat kunnen wij weer niet. Dus de kennis moet je lokaal houden. En ook voor de burger lokaal, dicht bij je gemeente. Je moet dicht bij je gemeente zitten, bij de burger. En ik denk dat dat belangrijk is. De front office die bij de gemeente een taak vervult voor die burger, daar moet een burger dichtbij kunnen staan. En wat je gezamenlijk kan doen, moeten we gezamenlijk oplossen. En dan binnen Zeeuws-Vlaanderen kijken, binnen Zeeland, naar het Vlaamse achterland kijken. Dat roept reacties op. Ik sta nu bij Jos van Eck van Algemeen Belang Groot Hulst. U was de eerste die op het vinkentouw sprong. Ja, als ik het woord samenwerken hoor, dan gaat dat twee richtingen uit. Samenwerken, bijvoorbeeld op back-office gebied van een aantal technische zaken, zul je ongetwijfeld moeten doen. Maar daar moet het dan ook bij houden. Ik erger mij dan ook vreselijk aan de berichtgeving van politieke partijen, zoals overlaatst in de Staten, dat ze sympathiek stonden tegenover de vorming van een nieuwe gemeente Oost-Zeeuws-Vlaanderen en een nieuwe gemeente West-Zeeuws-Vlaanderen. Ik begrijp echt niet waar ze het over hebben. Als we de plaatselijke politieke partijen, die moeten het voortouw nemen, die moeten samenwerken in het Zeeuws-Vlaamse. En dan zullen we veel verder kunnen komen dan de invloed van de politiek, die de politieke partijen willen hebben hier in Hulst. Voorbeelden, heel kort, de ziekenhuiskwestie. Wie wilde het Dottercentrum weg? De ontpoldering. Wie heeft voorgestemd voor de ontpoldering? Wie wil de krimpgelden houden in Vlissingen? En dat gaat ten koste van de ontwikkeling van het project Hof de Zandenplein. Enfin, ik kan zo best nog wel even verder gaan. Ga ik in de tussentijd naar René van Domburg van Progressief Hulst. Het is weer een eindje lopen, maar het zijn allemaal sprekers die helemaal aan het eind van de tafel zitten. Nou, ik heb één grote vraag bij die samenwerkingsverbanden. We hebben nou het samenwerkingsverband Sabewa. En toen is er nadrukkelijk aan de wethouder gevraagd van, dus kunnen wij ons eigen beleid handhaven? En hij heeft toen 3 keer ja gezegd. Wat gebeurde er? In 1 keer kwamen de aanslagen van Sabewa in 2 keer. Vroeger kwamen die aanslagen 4 keer voor de gemeente, 2 keer voor het waterschap. Toen zouden de mensen in 2 keer moeten betalen, oftewel 10 keer automatisch via een incasso. Maar mensen met een kleine portemonnee kunnen geen incasso geven aan de bank, want de bank doet dat gewoon niet.
En toen werd er gesteld van, dan moet je maar budgetteren. Waar blijft dan je eigen beleid? Toen is er met veel moeite, met 1 stem meer, is het teruggeschroefd van 2 keer een aanslag naar 4 keer. Dus nog steeds 2 keer meer als het oorspronkelijk was. Dus die samenwerkingsverbanden trekken veel te veel hun eigen plan. Je hebt er als gemeente geen invloed meer op. Dat is natuurlijk het gevaar van die samenwerkingsverbanden, want er worden grote gedrochten waar je als gemeente niks meer over te vertellen hebt. En we hebben ooit ingesteld dat er toetsgemeentes waren voor samenwerkingsverbanden. Dan zou 1 gemeente een samenwerkingsverband toetsen en de resultaten daarvan kenbaar maken aan de andere raad. Maar die zie je bijna nooit. U heeft uw punt gemaakt. Ik loop weer even door, want de volgende die zijn hand opstak was... En ondertussen mag meneer De Kraker even reageren op dat gebrek aan democratische controle, want dat is het in wezen. Ja, daar ligt er al voor samenwerkingsverband je opricht natuurlijk. Hè? Want je hebt een bepaalde controle nodig en dat is ook per tak verschillend. Hè? Als ik naar Sabewa kijk, ik kan in 9 termijnen betalen en spreid. Maar kijk, je moet wel afspreken in het beleid wat je maakt voor die nieuwe samenwerkingsverbanden hoe je dat wil doen. En tot hoeverre wil je de raad in betrekken en hoe moet je als raad nog willen daarin. En ja, duidelijke afspraken maken vooraf. Maar ja, daar moeten we wel met z'n allen aan werken. En dat vergt toch wel wat bestuurlijk van een algemeen bestuur, ook een dagelijks bestuur. En daar moet je elkaar goed in vinden. En ik denk dat dat een opgave is voor de komende jaren waar we met z'n allen heel hard aan moeten werken. Dus algemeen belang Groot-Hulst. Geen invloed meer op gemeenschappelijke regelingen, gemeenschapsverbanden? Nou, ik wou eigenlijk nog een opmerking maken over een opmerking die meneer De Kraker maakt over dat wij hier in de gemeente geen camping kunnen houden. Ja, daar wil ik toch meneer De Kraker eens uitnodigen om buiten de vestingstad te komen en naar camping De Vogel in Hengsdijk gaan. Om eens te kijken hoe prachtig en geweldig dergelijke jonge ondernemers een magnifieke camping neergezet hebben. Dat vind ik ook, maar het gaat over strandcamping en de kennis en kunde die je nodig hebt en de complexiteit die er aan Sluis gebeurt. Ik bedoel, dan heb ik liever dat gemeente Sluis zich met mijn camping bemoeit dan ik energie en ambtenaren moet opleiden voor een camping in dit gebied. En dat is de gedachtegang die ik wil meegeven. Dus ik heb er geen probleem om los te laten als organisatie. Gemeente Sluis regelt dat voor mij, maar ik regel dan het liefst de carnaval hier in de gemeente. En daar gaat het bij om samenwerking, om de kennis en kunde zo te verdelen dat je met minder mensen toch meer kan doen. Optimaal van elkaar profiteren, zegt De Kraker. Adrie Toté van het CDA, het valt me op dat u sinds 4 uur steeds chagrijniger bent gaan kijken. Ja, dat is mijn blik, daar kan ik ook niks aan veranderen. Ik wil toch even reageren op de heer Van Domburg met betrekking tot Sabewa. Sabewa is mijn inziens een samenwerkingsverband in Zeeland waarmee we hebben geprobeerd de burger ook van Hulst een voordeel te geven. Dat hebben we ook gedaan. Uiteindelijk levert dat geld op voor de burger van de gemeente Hulst. En de 4 keer of 2 keer, meneer Van Domburg, uiteindelijk is het 4 keer geworden. Dat hebben jullie allemaal, dat hebben we met z'n allen ook gewild. Dus ik denk dat dat de verkeerde discussie is die we voeren. Het gaat erom hoeveel efficiëntiewinst hebben we geboekt om door middel van in het samenwerkingsverband Sabewa te stappen. En ik denk dat daar de burger van Hulst echt voordeel bij heeft gehad. Ja. En het belang is ook van de burger van Hulst. Toch kun je je afvragen, meneer De Kraker, worden de gemeenten dan om de deur niet zo efficiënt als ze helemaal niet meer nodig zijn? Ja, dat is een moeilijke discussie en ik denk eerder dat dat bij de provincie een vraagteken wordt dan bij een gemeente. Wij blijven het lokale aanspreekpunt voor die burger. Ik denk heel belangrijk. En je ziet een verandering in de landen. Ministeries stoten meer af, provincies worden minder. Ja, de rol van het waterschap. En ik denk een gemeente, ja, dat is het eerste loket voor de burger. Dat is een heel belangrijk iets. Dat die burger veel dichter bij de politiek staat, maar dan bij de gemeente. En daar gaat het om 19 maart voor mij. Ja, dus u zegt die andere bestuurslagen, waterschap, provincie, gaan er wellicht van tussen en wij blijven. Ja, want hanteert u dan nog steeds altijd de menselijke maat? Ja, met al uw samenwerkingsverbanden? Ja, daar moet je aan zorgen. Je moet zorgen dat je toch als front office, als gemeente dicht bij die burger staat. En al die back-office organisaties, wat die burger denk ik geen belang in heeft, wat allemaal in uitvoering is, ja, dat moeten we laten draaien op een slimme, goede manier in Zeeland. Er is werk aan de winkel. Koen? Ja, en een reactie van PvdA Saman, hè? Ja, ik denk dat het heel belangrijk is om te kijken als gemeente hoe je samen kunt werken op gemeentelijk niveau. Maar ik denk dat het voor Hulst vooral belangrijk is om te zorgen dat we goed kijken naar de zorg die volop in ontwikkeling is. Ziekenhuiszorg, specialisatie van de zorg. Wil je aan die kwaliteit blijven voldoen, dan zul je samen moeten werken op welk gebied dan ook. Je kunt de landelijke ontwikkelingen niet ontkennen, denk ik. En ik denk dat we als zelfstandige gemeente Hulst goed in staat zijn om samenwerkingsverbanden te kiezen die er te doen. En dat is waar u het meest tegenop zit, die overheveling van taken, bijvoorbeeld WMO, jeugdzorg van het Rijk naar de gemeente? Ik kijk met argusogen en met enige zorg naar de ontwikkelingen die er op ons afkomen als het gaat om het gebied van de zorg. Dus laten we daar wel naar samenwerking zoeken, naar vooral kleinschalig organiseren en misschien in grootschalig verband. Maar denk ook maar aan de werkgelegenheid en andere thema's. Die zullen vooral de aandacht moeten hebben de komende 4 jaar. En dan leg ik tot slot Clem De Kraker nog even voor samenwerken.
valt al niet altijd mee binnen zijn Vlaanderen. Laat staan in heel Zeeland. En heeft u ook nog de blik over de grens geworpen naar Vlaanderen. Gaat dat allemaal goed komen dan? Ja, dat is, als je goede bestuurders kiest, dan komt dat goed. Ik denk dat dat een belangrijke keuze wordt. Kijk, en die boodschap die hebben wij allen begrepen. Is er nog iemand in de zaal, Koen, die het laatste woord wil? Ja, namens Groot-Hond en Nissen, Johan van Remoortelen. Ja, nogmaals, het woord samenwerken wordt natuurlijk in een aantal verbanden hier genoemd als het gaat over de gemeentelijke samenwerking. Maar ik denk dat het ook belangrijk is voor het leefbereik van de kernen dat we goed gaan samenwerken met dorpsraden en met allerlei instanties en verenigingen. Ja, want ik denk dat die mensen niet zitten te wachten op een stukje betutteling vanuit de gemeentelijke overheid of landelijke overheid, maar die zijn zelf goed in staat om in samenspraak met gemeentes, met ambtenaren, etc. en allerlei andere hulpverleningsinstanties om te kijken wat goed is voor hun kern. Gebeurt dat te weinig nu? Nou, ik zeg niet dat het te weinig gebeurt, maar gelet op de omstandigheid dat vanuit het Rijk steeds minder voorzieningen en middelen komen, zal we meer een beroep moeten doen op een stukje saamhorigheid en dat de mensen zelf een stukje wijkondernemer worden, dat ze voor zichzelf en hun omgeving in faciliterende zin, in voorzieningenniveau, ja, dat toch meer zelf ook het voortouw innemen. En dan moeten wij al naar een afronding toe in Hulst, want het is bijna 5 uur. Dank aan alle gasten, dank aan de gemeente Hulst. Het verkiezingscircus van Omroep Zeeland trekt verder. Vanavond op televisie de stembus van Katinka. Nou, het zit er bijna op. We gaan nu naar de overkant. Het zijn de laatste loodjes, de laatste paar dagen van mijn tour. En ik ben benieuwd of er hier heel andere dingen leven dan in de rest van Zeeland. Avonturen van de stembus. Vanavond overigens in de gemeente Sluis. Te zien op Omroep Zeeland televisie na het nieuws. En Zeeland Kies gaat morgen weer verder op radio, televisie en internet. Waar naartoe, Koen, morgen? We gaan morgen naar de buurgemeente, naar Terneuzen. En dan gaan we het hebben over de schuldenlast en het voorzieningenniveau. Over het imago van Terneuzen. En komt er wel of geen gokhal? Dat is morgen tussen 4 en 5. Goedemiddag.